Een soort beziekers en ballonnen bij het zorgpension in Dokkum. Vreed hieren ze iepen hoes. We gaan van 15 bedden naar 30, dus dat is natuurlijk ontzettend fijn. Hè. We zijn begonnen 2 jaar met 15. Het concept van zorgpension is net bekend in Friesland. Hè. Het hoofdkantoor zit in Gouda. 4 locaties daaromheen en ze hebben landelijke ambitie, dus daar in Dokkum ben nog ruimte. Dus toen zeiden ze, we beginnen in Dokkum. Dus eerst maar in je vleugel om te zien van, lukt het? Kunnen we zorgpension hier op elkaar zetten? En dat slag het, want meestentijds binnen een soort bedden bezet. Daarnaast wordt door het zorgpension ook de spoedeisende help en dokterswacht in Dokkum ontlasten in de jongtijden en het weekend. We vinden het alleen al leuk dat de collega's gewoon hun ouders, partner, kinderen kunnen laten zien waar ze werken. Maar ook partijen met wie we samenwerken. Ik heb net uitvoerig gesproken met collega's van het EOV-loket. Ja, zij verwijzen elke dag cliënten naar deze locatie. Ja, en hoe mooi is dan dat je ook even kan zien van waar verwijzen cliënten dan toe? Wat dat straks gaat opleveren, dat gaan we zien. Maar het is vooral ook leuk om, we zijn gewoon super trots op deze afdeling. En dat willen we gewoon heel erg graag laten zien. Het gaat voornamelijk om eerste lijns verzorging wat in het zorgpension binnen wordt. Onder taferzorg van de huisdokter. Wat we vaak zorgen is dat mensen uit het ziekenhuis heupstikken, neeënheup, neeënknibbel, schouderstikken, herstellen een eigen longontsteking en correct net zelfstandig genoeg binnen om naar huis te kunnen, dan kun je natuurlijk naar huis staan. Dus het doel is altijd weer naar huis staan. Dus daarom is het ook heel wisselend hoe lang het meestal je blijft. Die ene is je 3 weken door, is je 4 weken, 6 weken. Dat is ongeveer waar het op zit. De vacatures voor de uitbreiding binnen intussen gevuld, maar naast betellen krijgen binnen er haast 20 vrijwilligers actief. Een soort vrijwilligers hebben jaartijds in het oude ziekenhuis de Sionsberg werken en binnen blied dat er nou weer wat reuring is. Het ziekenhuis is natuurlijk 4 gaan, ik denk haast 10 jaar alleen. Dus deze afdeling is leeg. Het is natuurlijk ontzettend fijn dat we mensen weer herstellen leren kennen in eigen regio. Het is kan dat de familie 4 rieden maten terwijl ik gewoon hier in Dokkum kan. En we merken dat mensen weten wel dat we er binnen, maar weten net wat we precies doen. En daarom heb ik een open huis.